even naar een mindere periode, Carlos. Want vorig jaar wilde je niet meer zingen. What happened? Ja, niet lang geleden had ik het nog gezegd. Dat ik zou stoppen met zingen. Ja. Is de manier op hoe ik me voelde. Maar ik ga niet stoppen. Ik ga niet stoppen, want sinds kort, dus laat me het zo zeggen, in juni hebben ze in Nederland bepaalde dingen bij mij geconstateerd. En vandaar dat ik zo lang in Nederland ben gebleven. Hoe lang ben ik gebleven? 5 maanden. 5 maanden ongeveer. Ja, en ze hebben ook een ingreep gedaan. En ik ga het hier zeggen. Ik dialyseer. Ik dialyseer sinds kort, sinds juli. In Nederland ben ik begonnen met dialyseren. Maar daarvoor wist ik niet wat me scheelde. Okay. Ik werd moe, ik was lui. Ik bleef de hele dag slapen. Dus vandaar dat ik zei van, ik ga stoppen met zingen. Echt waar. Ik kon niet lang meer zingen. Maar even. Ik werd moe. Ik had geen conditie meer. Maar ik wist niet dat ik zo ernstig ziek was. Maar ik ging naar de dokter hier. Hoor. Ja. En zij hebben dat niet ontdekt hier? Nee, kijk, wanneer je hier naar de dokter gaat, dan zeggen ze je van ja, je bent te zwaar, je bent te dik, je moet afvallen. Maar kijk, als arts toch, ik wil niemand een natrap geven hoor. Maar ik vind als arts, wanneer je me toepad draai naar Health Control stuurt op Media Lab om te gaan prikken, om urine te brengen en bloed af te staan, dan moet je toch kunnen zien, want je krijgt toch een resultaat van me als arts toch? Ja. Dan moet je kunnen zien van, nee, dit is vrij ernstig. Snap je toch? Ja. Begrijp je toch? Dus aan de hand daarvan ben ik een beetje vals op bepaalde mensen hier. Maar ik zeg, het is goed zo. Ik ben naar Nederland gegaan. En ik was gelukkig dat ik daar ben verzekerd. Dus is het goed afgelopen. Gelukkig. Dus, maar sinds juli ben ik begonnen met dialyseren. En ik kan ermee leven. Want ik ben flexibel geworden. Nee. Flexibel. Nee. Weet je wat? Maar ik kon niet goed slapen. Hè? Okay. Ik heb volgens mij 10 jaren zittend geslapen. Ja, 10 jaren zittend geslapen. 's Morgens wanneer ik opstond, was mijn voet een ballon. Echt waar. Oké, maar 10 jaar is lang, Carlos. 10 jaar is lang. En ja, maar ik had het aan mijn arts gezegd van, ik kan niet slapen, ik kan dit niet, ik kan dat niet. Maar in Nederland hebben ze dat 1 keer gezien. En vandaar dat ik heb gezegd, vandaar dat ik heb besloten dat ik verder mijn leven in Nederland ga doorbrengen. Ja, dat was ook niet zo'n mooi nieuws voor ons. Je kiest voor je gezondheid, absoluut. Ja, ik kies voor mijn gezondheid. En weet je wat, hè? Dus ik ga daar wonen, maar men gaat me hier zien. Je gaat nog wel terugkomen. Ja, ik ga terugkomen, maar ik moet voorlopig, voor mezelf wil ik even daar zijn. Ja. En kijk, daar, de zorg in Nederland, wow, is om u te zeggen. Geloof me. Binnen dat ik de zuster Jana Boera, maar ze zei ruw hier, man. Dat ik had de politie, de warak. Ook al liedje Carlos Aaron, toch de warak. Mirike, jij kiest extra lobby. No. Bepaalde zijn wel lief, maar agros. Maar misschien komt het omdat ze onder worden betaald. Nee, je moet rekening houden met alles, toch? Alles, hè? Ja. Luister nou. Soms, kijk, is net die leerkrachten toch gewoon even ontspannen. Soms stuur je kind naar school, toch? Maar wanneer die kinderen thuiskomen, dan vraag je jezelf af, wat zou die gaan doen naar school? Want alles heeft niks. Maar als je vrouw schrijft, raken gedemotiveerd.
Als je vrouw schreef, aan je vrouw nog absen, want amoni sa ai kisi. Ze denkt, zij de mim spammy in dan heb je. Ja. Ja. Snap je waar ik naartoe wil? We leven in andere tijden, Ja, Carlos. we leven in een andere tijd. Ja. Echt, maar is triest hoor. Maar ik woon nu in Nederland sinds kort. Ik vind het niet fijn. Ik zeg het je eerlijk. Ik had nooit gedacht dat ik in Nederland zou blijven hoor. Echt waar, eerlijk gezegd. Maar ik moet. Want ik wil nog niet doodgaan. Ik wil nog lang leven. En ik wil mijn kinderen zien opgroeien. Hoeveel kinderen heb je, Carlos? Hoeveel ik heb? Ja. Ik ga het niet zeggen. Maar ik heb genoeg. Mogen we zeggen dat je een echte Pokémon bent in dat geval? Want ze zeggen Pokémon hebben veel kinderen. Luister nou. Pokémons hebben veel kinderen. Maar die van Carlos verschillen met de rest. Oké. Maar waarom dan? Hoe? Nou, omdat ik van mijn kinderen hou. En persoonlijk van mijn kinderen. Ik Je zeg, kent allemaal. ik ken allemaal. Al die 20. En die mama's zijn trots op me. Die mama's zijn trots dat ze kinderen met Carlos hebben. Want, abeter mi tananga skeer. If je me nog give one mama, one golu, dat want taki, amma dat schrift tegen me taki. Hou je geld, ik red het wel. Snap je dat? Ja. Maar, ik mag geen grappen met mijn kinderen. Oké. Mijn kinderen zijn me trots. De oud is de oudste? De oudste, ik denk 35. En de jongste? Dat zeg ik niet. Dat zegt al genoeg. Oké. De jongste is 4 jaar. Oh, oké, ja. Nou, grapje. Ik zeg het. Ik dacht dat je zou zeggen baby of zo. No. De jongste is 4 jaar. Oké. Ik bleef het. Kijk, sorry hoor. Ik vind het niet erg. En daarom zeg ik. Ik ben aansprakelijk voor alles wat ik doe. En als ik fouten, kijk, als ik met een vrouw leef, als ik fouten heb gemaakt, ga ik niet zitten jammeren. Ik ga mijn fouten accepteren. En daarom met taki, no een vrouw mine kosi, mine dat vrouw doet iets naar mij. Maar kijk, ik ga je eerlijk zeggen, ik ben ook weer pas uit een andere relatie met mijn ex. Ik heb een zoon met haar van 15 jaar. Maar ze heeft me zegen. Snap je toch? Wanneer vrouwen lief zijn, moet je dat toegeven. Toch? Wanneer jij in de fout bent gegaan, moet je ook mans genoeg zijn om dat te zeggen van ik heb fouten gemaakt. Begrijp je? Ja. Dan pas ben je groot. Want meestal, wanneer een vrouw met een Pokémon gaat, heeft die vrouw te verduren gehad. Geloof me, ze heeft te verduren. Zwaar. Isabi toch? En mijn compleet kerkie alatagi, maar met thee taki. Het is niet mijn schuld hoor, want die dingen komen op je pad. Soms kan je beheersen en soms niet. Maar je kan soms ook, dan kan je soms een zijstraat in toch? Nee, je kan Je het kan het toch ontwijken? Ja, je kan het ontwijken, maar kijk, uit die 100, je gaat niet alle 100 kunnen uitwijken. Nee, je wil niet. Je wil niet en soms raak je toch in de verleiding. Geloof me. Want, kijk, soms, ik ga de vraag anders stellen. Ik ga draaien. Oké. Je hebt je man, je leeft samen met je man. Maar je bent mens. En soms loop je over straat en je ziet dingen van... Hé, met hem zou ik wel een theetje willen drinken. Begrijp je toch? Ja. Maar je hebt je man. Ja. En het gebeurt niet. 99 keer gebeurt dat niet, maar... Soms raak je in de verleiding hoor. Dan bij die 100ste wil je wel thee drinken. Niet ik alleen. We zijn mens. Jullie willen beide thee drinken. Nee, niet Carlos. Oh, het kan jou, ik bedoel- het kan jou oké. overkomen. Ja. Dat snap je. Dat probeer ik je uit te leggen. Ja. We zijn mens. Kijk, de meeste mensen zeggen het met hun mond. Ja, ik ben monogaam, ik ben dit, ik ben dat. Hé, ik geloof er niks van hoor. Nee, er zijn mensen die zo zijn. Carlos. Nou? Ja. Ja, dat zijn die mensen die een beetje autistisch zijn. Het zijn autistische mensen. Geloof me. Dan ben je autistisch, hè? Mina sabi, kijk, zo mina sabi, if je autistisch. Maar dan leg je uit wie No, autistisch. ik geloof daar niet in.
Ik geloof daar niet in. Oké, maar dat mag. Hey, luister nou. Vreemd gaan. Jaloezie. Hebzucht. Al die dingen zijn, ze behoren tot Samim Taki. Dan laat die zijn behoren tot dat oerinstinct. En unu koncharen konamodo. De san dat ben de before. Dus Ben ik met je eens. we gaan de willetjes hier niet komen draaien. Maar je hoeft niet te doen wat de ander doet. Nee, maar... Je hoeft niet jaloers te zijn op... Ja, maar soms raak je in de verleiding. Soms, dan lijkt je... Wan forma ego, teki no teki, ane teki, teki no teki, ane teki, teki no teki, ateki. Hey, het is moeilijk. Hey, geloof je wat? Hey, begrijp je wat? Je raakt in de verleiding. Kijk, dat lijkt zo lezen toch? Hey, begito. Dat, mi loopt me vrouw. Hey, echt, mi ben verliefd, mi loopt me vrouw. Dat. En ik zo, je ziet dat, hey. Je die bij ons zit vast. San je kon afro je zie, afro je tak je go voor hem, afro je tak je kies chin dat zie, dan je tapro wat acteur je pas hey. Kom op geen domme vragen stellen hoor, maar je weet dat het zo is. Je weet dat het zo is. Hey, boy, moet je iemand aan niet hoor. Hey, mijn man is zo onredelijk. Net mijn moppen uit een relatie toch? Een gevaarlijk relatie. Mijn boe ati vrouw en me ap respecti gen ten nga nou nga eigen familie me ap respecti gen omdat zo is je goeie van familie je tak na rommel maar soms je goeie van familie je tak sweetie organisatie alles maar bam toch en soms maar ik denk dat san Carlos die zit dat no pe me abib china nga vrouw oorlog nek kom oorlog na dape, nooit never. Mijn kinderen, echt, in het belang van mezelf, nanga rust, gi, mi ching, nanga afro dat ze mijn ex. I like it.